Een lofprijzing tot God de Vader. Van Hermes Trismegistus uit Corpus Hermeticum 1. Uit Poemandres door Hermes Trismegistus. Uit Hermetische Geschriften. Vertaald door Roelof van den Broek en Gilles Gispel. Heilig is God, de Vader van het al. Heilig is God, wiens wil door zijn eigen machten volbracht wordt. Heilig is God, die gekend wil worden en door de zijnen gekend wordt. Heilig bent u, die door het woord het bestaande tot stand hebt gebracht. Heilig bent u, van wie heel de natuur een beeld is geworden. Heilig bent u, aan wie de natuur geen vorm heeft gegeven. Heilig bent u, die sterker bent dan elke kracht. Heilig bent u, die verhevener bent dan elke hoogheid. Heilig bent u, die alle lofprijzingen te boven gaat. Ontvang de zuivere geestelijke offeranden van de ziel en het hart, die tot u zijn uitgestrekt. Onuitsprekelijke, onzegbare, u die alleen in stilte aangeroepen wordt. Ik smeek u, laat mij niet verstoken raken van een kennis aangaande ons zijn. Verhoor dit gebed en sterk mij. Dan zal ik met deze genade degenen van ons geslacht die in onwetendheid verkeren verlichten. Mijn broeders, uw zonen. Daarom ben ik vol vertrouwen en betuig ik. Ik ga naar het leven en het licht. Geprezen bent u, Vader, uw mens, wil met u heiligend bezig zijn, waartoe u hem immers alle macht gegeven hebt.